DJ Hotel 538. Met vers geluid uit Londen in deze private jet is Afrojack op weg naar een set in DJ Hotel 538. We gaan even lekker met hem kletsen. Ja, onwijs cool. We zitten hier in een private jet bij Schiphol-Oost. Zojuist geland uit Londen. Afrojack. Nick, Yo. hoe is het, man? Ja, lekker met jou. Ja. Heel goed. Wat ben jij in Londen net wezen doen? Ik ging dit ding, dit pakketje. Komt ondersteboven. Is een C? Ja, dit moet een C zijn. Dat is de nieuwe Bugatti. Die komt in 2017 uit. En ja, ik mocht kijken en ik mocht eventueel kopen. En ik heb een papiertje getekend voor als die uitkomt heb ik er een. Ja, zoals net. Dus je bent even gewoon wat wezen bestellen in Londen. Ja, eigenlijk wel. Maar ik ben samen met een vriend van me, ik was vaker mee omgaan, Jeroen. En we zijn autofreaks, dus dat vinden wij superleuk. Het was ook echt heel vet om een uitnodiging te krijgen van Bugatti. Wel dope. Hey, en straks draai je bij het Amsterdam Music Festival. Gisteren is daar ook al een feestavond geweest. Ook de uitslag van de DJ Mac is geweest. Dimitri Vegas en Like Mike, de nummer 1. Wat is daarop uw reactie? Gefeliciteerd. Hele toffe gasten, hele aardige gasten. Ik ben heel blij voor ze en ik gun het ze van harte. Jij in de top 10, wat vind je daarvan? Ja, flex. Ik ben heel trots en ik ben vooral heel blij voor mijn fans. Ik denk echt dat ik mijn fans een beetje trots heb kunnen maken daarmee. Maar wat wel natuurlijk is, ook hard wel gefeliciteerd met zijn nummer 2, Martijn met zijn nummer 3, David met zijn nummer 6 of 5. Weet je, het is allemaal vet, maar eindstand gaat niemand gaat een top 100 nodig hebben die voor hun gaat bepalen, ja, wie is nou jouw favoriete DJ? Ja, die, want die staat bovenaan. Het is een geweldige promostunt en het is heel belangrijk voor dancemuziek, omdat hierdoor elk jaar dancemuziek weer in de kaart wordt gebracht. En ondanks dat niet iedereen het eens is met de resultaten, weet je. Het is wel gewoon één moment dat iedereen over dancemuziek praat en iedereen, oh ja, dit en dat. En ik vind eigenlijk dat hij had moeten winnen, ik vind dat hij had moeten winnen. Maar het allerfijnste, zeg maar, vind ik, als dan mensen eerst zeg maar gaan zeggen, ja, stemmen. En dan is het niet het resultaat wat ze wouden. Dus ja, dat is onzin, joh. Ja, dat is toch onzin. Dat is toch onzin. Mensen over, hoe heet dat? Mensen zeiken over DJ's met iPads. Dimitri en Mike, die hebben bijvoorbeeld op Tomorrowland, hebben ze heel slim gedaan. Die hebben gewoon meisjes rondlopen met iPads en Dimitri Vegas en Like Mike shirts. Van, hey, wil je op Dimitri en Mike stemmen? Nou, misschien stemmen die mensen nooit. Hoppa, weer stemmen bij. Weer nummer 1 erbij. Hoppa, stemmen. Super slim. Ik heb het ook gedaan. Ik heb gewoon samen met mijn management toen de tijd gewoon mensen gezegd van, ja, willen jullie stemmen? Ik bedoel, als je nou echt zo graag wilt winnen, of als je nou echt denkt dat het zo belangrijk is, dan ga je toch ook gewoon alles doen om die stemmen te krijgen. Desnoods moet je aanbellen bij mensen. Hoi, ik ben DJ Afrojack en ik zou het leuk vinden als jij op mij stemt. Ik heb hier een iPad, je kan gewoon stemmen. Je moet je Facebook even inloggen en dan kan je stemmen. Nou, dat is een manier om stemmen te halen. Maar eindstand ga ik er niet meer kaartjes voor doorverkopen, ga ik niet meer fans hebben. Als ik kutmuziek uitbreng, dan sta ik nog steeds voor lege zalen te draaien. Nou, je fans zijn natuurlijk nu op het ADE. Ook dat is een moment waarop de dansmuziek weer even lekker op de kaart wordt gezet. En heel mooi in ons eigen land. Ik zag ook op Instagram dat veel DJ's elkaar dan ontmoeten in de stad. Met elkaar de studio induiken. Ik zag volgens mij bij jou met Garrix en Guetta. Gaan we daar iets van horen binnenkort? Jawel, maar we werken eigenlijk altijd heel veel samen, heel veel projecten. We zetten niet altijd alle 3 onze namen erop. Maar Turn Up The Speakers heb ik nog samen met Martijn gedaan. Maar bijvoorbeeld Hey Mama remix. Het Hey Mama had ik samen met David gemaakt. En de remix heb ik samen met Martijn gemaakt. Alleen Martijn die dacht van ja, ik heb wat andere releases lopen. Dus zet even mijn naam er niet bij. Maar dat doen we gewoon samen. We doen echt heel veel dingen samen. Dat is heel leuk. En komt er binnenkort dan ook nog met een van die 2 iets aan? We zijn wel aan het kijken of we echt een soort, ja, niet per se een Swedish House Mafia kunnen vormen of zo, maar gewoon een soort front van, ja, we zijn een soort familietje. Ik bedoel, Martijn is een soort van mijn kleine broertje en ik ben een soort van David's kleine broertje. Dus we zijn klein? Ja, het is echt een familiegevoel, weet je. En dat zouden we ook heel graag representeren. Je draait overal over de hele wereld. Overal is misschien dan ook door je fans en door je vrienden overal een soort van thuis. Maar is het dan toch hier een soort van thuiskomen?
Als ik zeg maar in Nederland draai, zeg maar, is voor mij niks fijner als een podium opkomen en dat mensen klappen. Dat is echt voor mij aan. Ik sta in heel veel landen, als ik in China sta, super vet. Ik ken al die mensen niet. Ik ken wel een paar van mijn fans en ik vind het super vet dat ze mijn muziek waarderen. Maar hier in Nederland, omdat ik ook zoveel dingen op tv heb gedaan, al die interviews en shit, en mensen ook heel veel van mijn persoonlijke leven weten, vind ik het gewoon echt een gevoel van, ja, een onbeschrijfelijk gevoel van waardering als mensen gewoon juichen als je dan opkomt. Dan ben ik echt, dan denk ik, dankjewel. Dan voel ik me echt, ja, ik blozend, zeg maar. Ja. Je maakt die momenten natuurlijk heel vaak mee. Is er één moment wat je nooit meer zal vergeten? Ziggo Dome vorig jaar. We hebben de Ziggo Dome uitverkocht, 12.000 man. Dus dat is uitverkocht zonder de allerbovenste ring. En we hadden uiteindelijk €300 een promotie ervan gestopt of zo. Dus het was echt gewoon trouwe fans. En die show, iedereen 2 uur lang helemaal los. En aan het einde gewoon nog steeds iedereen die er was, nog steeds helemaal in een staat van euforie. Dat was voor mij echt het meest speciale wat ik ooit heb meegemaakt. Gewoon je eigen land gewoon even stuk maken. En dat delen met al je fans. Daar was ik echt heel blij mee. Ik checkte laatst in een interview waarin je zei dat je meer wil zijn dan alleen een DJ. Wat kunnen we daar de komende tijd concreet van merken? We zijn allemaal heel veel verschillende dingen. Ik ben producer, ik produceer hip-hop, ik produceer pop, ik produceer dance. Dat is nog steeds natuurlijk mijn hoofdpassie. Maar ik ben er wel mee bezig om vooral in de toekomst ook vooral een soort caretaker te zijn voor jong talent. Dat zeg maar vroeger toen ik jong was het eigenlijk het belangrijkste niet wat ik miste informatie over produceren, maar stimulatie tot produceren. Niemand zegt tegen je, weet je wat jij moet doen? Jij moet DJ worden. Nee, iedereen zegt tegen je moet geen DJ worden, ben je gek. Weet je hoeveel risico's daaraan verbonden zitten? Ga maar lekker bij een bank werken. Of ga maar een normale baan vinden, want dat is veel safer. En die hele mentaliteit, zeg maar, daardoor kom je vast te zitten in een plekje in de maatschappij waar het heel moeilijk is op een gegeven moment uit te komen. Want je denkt, ja, zo is het nou eenmaal. En ik heb geluk gehad dat mijn moeder mij altijd heeft gezegd van je moet gewoon je droom achterna gaan, gewoon je hart achterna gaan. Toen ik zei dat ik DJ ging worden, keek ze me even heel vaag aan en zei ze ja, nou, als je dat wilt doen, dan moet je dat maar doen. Ik zei oké. En uiteindelijk wel goed gekomen, maar zo wil ik eigenlijk ook heel erg veel andere jonge mensen die er niet in geloven, die niet in geloven dat een droom waargemaakt kan worden, die wil ik juist stimuleren en leren dat het wel kan. En ik ben daar het voorbeeld van. Mensen denken wel, ja, je hebt makkelijk praten met je privéjet. Gast, ik reed 5 jaar geleden op mijn fiets naar Boekingen. 7 jaar geleden ging met de metro naar Boekingen. Ik heb betaald om te draaien. Ik heb gezegd van, ja, weet je wat, ik betaal jou €50 als je mij even een uurtje plaatjes laat draaien. Gewoon cd-spelers huren en shit. Gewoon echt van de grond beginnen, maar je moet er wel in geloven. Maar goed, fans kunnen dan met je communiceren via Twitter of Facebook als ze je dit soort dingen al willen vragen. Van hoe kan ik dat doen zoals jij? Maar hoe zie je dat wat meer voor je voor in de toekomst? Wordt dat een soort foundation of een soort university? Ik werk met een aantal artiesten die ik heel erg talentvol vind. Vooral eigenlijk in de manier van leren. Omdat ze gewoon zo snel dingen oppikken dat daar heb ik het meeste vertrouwen in. En ik probeer hier en daar gewoon vaker, bijvoorbeeld ik had bij AD een panel gedaan of zo. Of een Q&A. Maar dat is mijn hoofddoel daarvan, om juist gewoon mensen te inspireren om het gewoon echt te gaan doen. Mensen zeggen, ik doe zo hard mijn best en het lukt niet. Oké, wat heb je gedaan toen je van je werk kwam? Ja, Friends gekeken en daarna gegeten met mijn moeder. Was gezellig. En daarna heb ik even geplaystationed. En daarna, toen ben ik een half uurtje muziek gaan maken. Ik denk je serieus als je een half uurtje muziek gaat maken per dag, dat je ooit aan gaat zijn? Als je ervoor wil gaan, moet je er echt voor gaan. Je gaat op de wc op school, ga je muziek maken. Als je thuis komt van school, ga je muziek maken. Je eet terwijl je muziek zit te maken. Ik word wakker, ik douche niet eens als ik thuis ben. Ik ga gewoon recht de studio in. Als ik op tour ben, ik ga wel zeggen, voordat ik naar buiten ga ik wel douchen. Maar het is serieus gewoon non-stop. Het is voor mij echt een geluk dat ik elke dag gewoon 16 uur mag werken. Ik hou van muziek produceren, ik hou van DJ'en en ik hou ervan om mensen te inspireren om zoveel mogelijk uit het leven te halen. En dat mag ik elke dag gewoon van dat ik wakker word totdat ik ga slapen doen. Maar ja, dat moet je ook gaan doen als je dat echt wil bereiken. Tot slot, straks je showcase in ons DJ Hotel 538, daarna Amsterdam Music Festival. Wat gaan we meemaken? Nou, dat is dus een leuke, want omdat ik dus nu allemaal aan het zeggen ben. Ik heb sinds
2 maanden een nieuw team verzameld om Wal heen. Een team nieuwe artiesten, nieuwe DJ's. Nog niet aangekondigd. Maar ik heb wel heel veel muziek van ze. Dus ik ga vooral heel veel nieuwe muziek van heel veel jong talent draaien. En het gaat stuk maken. Ik kan me niet voorstellen dat ik een nieuwe plaat draai en dat ze staan van ja, dit vind ik niet zo leuk. Het gaat echt feestje worden. Superfeest. Nieuwe muziek, nieuwe artiesten, nieuw feest. Tof. Veel plezier man. Super, dankjewel. Thanks. DJ Hotel 538.